Mijn naam is Samir Shefa Idris, ben 20 jaar oud, kom uit Hardergrijp, woon nu in Amsterdam en ik ben filmmaker. Ik ben begonnen met film op mijn 16e. Ik zat op het VHS in Drachten. En er was een instantie gebeurd wat mij heel diep raakte en waardoor ik niet zo goed wist hoe ik met mijn emoties om moest gaan. En daarvoor was ik wel een beetje bezig met filmen en muziek en allerlei dingen. En toen ben ik om het te kunnen verwerken, ben ik bezig gegaan met film. En heb ik onbewust een documentaire gemaakt over mijn rouwproces waar ik doorheen moest gaan. We zijn hier in Obe van Tresor in Leeuwarden. En we gaan mijn filmprogramma Until the Waters Clear zien. Ik heb allerlei korte films geselecteerd die ik vond aansluiten bij het thema kwetsbaarheid. Waaronder ook mijn eigen film Kinderen van het Balkon. Ik zie veel om mij heen. Omringd door een systeem van natuur en cement moet ik toegeven aan een bekend fenomeen. Ja, film voor mij is... Vroeger had ik het gevoel dat ik niet heel veel dingen kon laten zien of emotioneel heel erg kwetsbaar kon zijn. De reden waarom ook mijn filmprogramma nu over kwetsbaarheid gaat. En toen ik eenmaal erachter kwam dat ik dat wel kwijt kon raken, of dat ik dat wel los kon laten in film, was dat voor mij een soort verwerkingsproces geworden. Kinderen van het Balkon gaat over het hoofdpersonage Loopy. Loopy heeft zijn moeder verloren en moet daarmee omgaan en gaat voor de laatste keer afspreken met zijn vriendengroep bij zijn huis voordat hij moet verhuizen van het huis van zijn moeder. Ik hoor gewoon letterlijk bij wijze van spreken gewoon haar stem, omdat dat een systeem is wat je natuurlijk ook hebt opgebouwd sinds dat ze je heeft opgevoed. Gewoon proost op ons gewoon, ja, op het goede leven, wat ik nu heb bereikt en waar zij nu niet bij kan zijn. Maar uiteindelijk toch wel weer. En gewoon huilen en weet ik veel wat. Ik denk dat het al dus toch belangrijker is om juist nu in deze tijd over die kwetsbaarheid te praten. Over de tijd waarin jongeren nu generatiecursus aan het breken zijn van niet praten over je emoties en niet praten over depressies en niet praten over al die dingen. Dus ik denk dat we juist nu in de tijd zijn waar we juist over die emoties moeten kunnen praten.